Bijntema woont 4 jaar dik 2 miljoen euro in het casino. De Dokkumer investeerde zijn winst en nam onder oren discotheek Katterbra in wat Burgum oer. 3 weken lien waard Bijntema failliet verklaren. Volgens de ondernemer is de schuld een peerton en binnen er intussen dik 50 schuldeisers. Als je een paar maanden lang net een rekening betaal ik in het omstandigheden, dan komen er meer crediteuren bij. En aangezien ik meerdere bedrijven heb ik meerdere crediteuren. En die komen er nog bij en de meesten willen gewoon mooi werken aan een 100% akkoord. En hier iedereen mooi werken, dan gaan we nou bij het hofstien en dan hier iedereen na je week of eind van deze week net zijn centjes aan. Bijntema zou Joert zijn faillissement onvjochtje bij het gerechtshof, maar zegt daar uiteindelijk van omdat zijn schuldeisers zijn financiële aanbod weigeren. Dat betekent dat zijn bedrijven in hand blijven van de curator. Die wil binnen een paar weken de bedrijven van Bijntema verkeerpje. We zullen ook proberen om vanuit het faillissement de ondernemingen te verkeerpjen. Ben de gegadigden? Ja, die binnen. Daar had zich al verschillende bij mij gemeld. Ik ken een burgemeester, dus toevallig ken ik ze, ja. En ben het vrienden van jou? Ik leef me de vierde net door uit. In oerlis met de curator bloot Bijntema voor eerst de brasserie en de disco run. Ook de 34 personeelsleden kunnen eerst nog werkje blowen. De bedrijven ben gewoon terugdraaien de laatste weken en die blowen gewoon terugdraaien. En ik al zeker 10 keer komen, dat mag ik altijd nog zelf weten.